16 tijdjes. Hoe kan ik beat van een light iets reflex met 16 tijdjes? Hoe kan ik beat van een light iets reflex met 16 tijdjes? Hoe kan ik beat van een light iets reflex met 16 tijdjes? Ik heb ook opgelinkt met een goed als beer is hoor, 6 dijtjes. Opgelinkt met een 35 aangestingen, dat is niet nou. Waar ik dat zei was, kijk hoe de lucht in je ouders is op mijn kilo's. Ik praat van ijs tot de was op bodem, maar nou hoos de zero's. Het ik er gezegd, dit boel in mijn plik. Hoos, hier gaat die frik. Luister mij oud, ik dimmen ook, kijk wat die dala brug lik. Ik heb er gezegd, dat ga ik zoen naar business tot aan nek. Want ik heb er zoen naar gaan, ik kijk hier niks, ja, staat ik het dik. Hoos, ik heb er ook kijk, dat ga ik hoos, alle praat nou moeten van stiks. Gasten dus uit, dus zitten, gaan blijft die blik. Met een honden kijk van mijn nek. Hoos, er gaat slapen en goed. Hoos, er gaat baberen goed. Zij, wat weet zij van goed, wat ze praat. Hoos, zij wil een kind met een woord. Ja, ik is een first time, dus mijn eerste trick. Was ik nou dala, wat weet zij. Hoos, ik mis een goed en ik dala heel goed en ik doe net te doen. Is beste rappers en niet zo, zo goed wat ik zie. Maar ik sta nog quiet vissen. Ik het ook werk aan goed, daar hoos ik kroeg gekeken, ja, van de fabriek. Ik heb druk gekeken naar Ghana, dus ik mijn auto en hoos met Danny was ziek. Zij weer een fokol, zij van loskoot, zij van loskoot, weet zij is een fokol. Daar kom ik zei, ja, hoos, ik sta nog voor, look, kijk nog, wat ik op nou. En ik de seks zal opkijken, de kijk voor de kijk is je op tijd. Maar ik de zee was nog een malie, wat ik zal nog fokken opkijken. Ik de zee was nog een malie, wat ik zal nog fokken opkijken. Hoe kan ik beef van een light iets reflex met 16 tijdjes? Hoe kan ik beef van een light iets reflex met 16 tijdjes? Ik heb ook opgelinkt met een goed als beer is hoor, 6 dijtjes. Opgelinkt met een 35 aangestingen, dat is niet nou. Waar ik dat zei was, kijk hoe de lucht in je ouders is op mijn kilo's. Ik praat van ijs tot de was op bodem, maar nou hoos de zero's. Het ik er gezegd, dit boel in mijn plik. Hoos, hier gaat die frik. Luister mij oud, ik dimmen ook, kijk wat die dala brug lik. Ik heb er gezegd, dat ga ik zoen naar business tot aan nek. Want ik heb er zoen naar gaan, ik kijk hier niks, ja, en staat ik het dik. Hoos, ik heb er ook kijk, dat ga ik hoos, alle praat nou moeten van stiks. Gasten dus uit, dus zitten, gaan blijft die bek, met een honden kijk van mijn nek. Hoos, er gaat slapen en goed, hoos, er gaat baberen en goed. Zij, wat weet zij van goed en wat ze praat, hoos, zij wil een kind met een boos. Ja, ik is een first time, dus mijn eerste trick, wat ik nou dala, ik. Hoe kan ik beef van een light iets reflex met 16 tijdjes? Hoe kan ik beef van een light iets reflex met 16 tijdjes? Hoe kan ik beef van een light iets reflex met 16 tijdjes? Hoe kan ik beef van een light iets reflex met 16 tijdjes? Ik heb ook opgelinkt met een goed als beer is hoor, 6 dijtjes. Opgelinkt met een 35 aangestingen, dat is niet nou. Waar ik dat zei was, kijk hoe de lucht in je ouders is op mijn kilo's. Ik praat van ijs tot de was op bodem, maar nou hoos de zero's. Het ik er gezegd, dit boel in mijn plik. Hoos, hier gaat die frik. Luister mij oud, ik dimmen ook, kijk wat die dala brug lik. Ik heb er gezegd, dat ga ik zoen naar business tot aan nek. Want ik heb er zoen naar gaan, ik kijk hier niks, ja, en staat ik het dik.